Ja, ik zie daar iets, ja. Ja hoor, een omhoog geslopen. Ik zie er nog één. En die loopt omhoog. Oh, ietsje. Waar moeten we heen? Voor of achteruit? Hier zo. Aan die stengel. Ietsje achteruit. Hier, kijk, daar zit hij. Zie je die lisdolle stengel? Ik tik er bijna tegenaan. Oh ja, ik zie hem. Dit is een verse uitsluiper, Menno. Ja. Wauw, gaaf. Nou ja, dit is nu, hoef je alleen maar te wachten. Wat is nou uitsluipen precies? Wat je eigenlijk ziet, is dat die larve van die libellen, die heeft een paar jaar onder water geleefd. En dan zijn het de grootste monsters eigenlijk onder water. Want alles wat voor die vangpijp komt, eten ze op. Ja. En na een paar jaar zijn ze groot genoeg, na een aantal keren vervellen, kruipen ze aan zo'n oude lisdolde of rietstengel omhoog, warmen op, dan barst aan de bovenkant, net onder de kop, barst een stukje huid open en dan kruipt hij eruit. Ja. En dan is het gewoon wachten op mooi weer en dan pompt hij zichzelf op met lucht, moet hij uitharden en als hij dat proces goed doorloopt, zonder dat zijn vleugels in de war raken, hè, dat ze verkreuken, dan vliegt hij hier binnen nu in een poosje een mooie libel. Is hij nou net deze ochtend, denk je, uitgeslopen uit het water? Echt vers. Ja. Dit is natuurlijk uniek om dit te zien. Zeker. En als je even om je heen kijkt, daar hangt er een. Daar hangt er een. Ja, daar hangt er nog een. Inderdaad. Daar hangt er een. Dit is echt wel zo'n plek waar gewoon nu alles tot leven komt. Die sluipt uit. Heel gaaf. Kijk, ieder libel, iedere larve heeft een uniek patroon, unieke formaat. En als je hier nou heel goed naar kijkt, dan zie je gewoon, dit is de plek waar die uitgeslopen is. Hè? Die hechtingsdraadjes zitten er nog op. Je ziet de aanzet van de vleugels aan de zijkant zitten. Ja, kijk. Ongelooflijk dat dit dan gewoon nog een perfecte, eigenlijk een soort perfecte afdruk is van die larve die ooit bestond. Precies. Ja, en wat ik het meest fascinerende aan libellen vind, is, we kennen allemaal dat insecten worden afgezet als eitje, worden dan een larve, maar gaan eigenlijk altijd verpoppen. Ja. Neem de vlinder. Ja. Maar deze libelle slaat dat hele popstadium over. Ja. En dat is eigenlijk een beetje spotten met de natuurwetten, want dat kennen wij niet bij insecten. En wat hij dan doet is dus, hij vervelt zich wel een aantal keren en dan vervolgens kruipt hij omhoog. En tada, zonder verpoppen is die daar. Is de larve in één keer de libel geworden? En dat is iets wat ik echt gewoon zo fascinerend vind. Ja, inderdaad zeg. Ja. En waarom is dit nou zo'n goede plek voor libellen, dit deel van de Rijnstrangen? Ja, je ziet het, hè? Voldoende waterplanten. Ja. Je hebt de oever met riet. En dat is ook de plek waar de libellen zo meteen, als ze uitgeslopen zijn, weer hun eitjes afzetten. Dus als ze zo meteen een partner vinden, dan worden die eitjes weer onder aan de voet van zo'n waterplant afgezet. Die eitjes komen na een aantal dagen uit. Ja, en dan is dit het domein onder water van een libellenlarve. Heel erg gaaf.